automatisch een sensor en dan begint er een audio erin. Met 3 interviews, een mix van 3 interviews en een mooie muziekcompilatie van Peter Seiminga. En dan luistert naar mensen die het gelukkig worden van consumeren in verschillende soorten dingen. En ondertussen je stek frituurvet en we zelf als een soort snack consumeert. Oké, en wat is eigenlijk het idee, het boodschap erachter? Nou, de boodschap erachter, het is ook onderdeel van het gelok van Friesland, waarin we onderzoeken naar de Frieske paradox, omdat de Friesen de meeste, of de lokkerste mensen binnen van Friesland en Nederland en Europa. En een onderdeel daarvan wie ik het snackenlok te onderzoeken. Omdat de Friesen een heel soort snacken, dat zit ook echt in de cultuur en de traditie. En wij dachten, wat maakt het meest des gelukkig gewoon? En dan net alleen het snacken in snacks en het eten, maar ook het snacken op orenfronten van het verzamelen van Volvo's, 30 hoodies, 90 broeken, wien drinken, citytrips, feestjes, FOMO. Nou, ik kan het zo gek net betinken. Dus snacken op al je verschillende manieren. Nou, ik ben eigenlijk wel benieuwd. Ik wil even bij zo'n bakje zien. Even zien, want ik begreep het binnen Friesk-talig en Nederlandse verhalen, toch? Ja, klopt. Er binnen 3 Friesk-Nederlands-talige verhalen en 2 Nederlandse verhalen. Maar hij is binnen Nederlands en ik wil te verstaan voor de Friezen. Ik moet erin lezen een keer, maar er leidt al in. Al helemaal in halve trance. Maar ik kan haar wel even vragen wat ze ervan vindt. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, u ligt hier te... Heerlijk te luisteren. Ja, en hoe voelt dat zo in zo'n grote patatbak? Helemaal fijn, helemaal goed. Ik kom helemaal tot rust. Het was kalm. Is leuk. Leuke ervaring. Even een stukje horen hoor. Dat is geluk en dat je dan iets lekkers daarbij hebt. Dat maakt het misschien wel... Welke verslaving waar we het hier over vertelt? Schoenen en terrasjes pakken. 3 verschillende mensen. En wat is uw verslaving? Een borreltje, denk ik. Borreltje? Ja. Ook een terrasje, een borreltje. Ja. Ja. Nou, geniet er maar even lekker van. Ja, van die hele grutte fjarkjes, die staan ik altijd in van die patatbakjes meikrijst bij de snackbar. Ja, het leidt hier echt al flink vol, dus ik denk dat ik straks even op mijn beurt wachtje wat.